Koning Willem-Alexander iepen het koningsspelen op een Lemmer. Ik zie dat iedereen helemaal de zin in heeft op de warmte van Lemmer, de kou verdrijft van de polaire lucht. CDA, PvdA, VVD en FNP in de coalitie. Goejoen, welkom bij Kijk op Friesland. Ben van de basketballer De Arke op een Lemmer. Hij hoort eten, praten en spultjes dienen bij koning Willem-Alexander. De koning wie op de squallen om het startschot te gaan voor de landelijke koningsspelen. Om Noor's Njogen is het onze vier. Daar is koning Willem-Alexander. Commissaris van de koning Arno Brok en burgemeester Fred Veenstra wacht hem op. De directeur van de squallen is blij met zijn komst. Oh, dit is super. Dit is zo mooi. Dit wens ik iedereen daar. Ja, werkelijk. Mijn high five begroet hij de band. Er is een speciaal plakje bij het Maasbrokje voor hem reserveerd. Leerlingen Nienke en Nicky zitten er ook bij. Het is zo geweldig. En ik zeg de koning ik. En die zei goedemorgen tegen mij. En dat is helemaal geweldig. Boetendoorst in Bern en Oudenkleer voor het wichtigste moment van de dag. Het startschot van de koningsspelen. 3, 2, 1, ja! Zeg maar! Goed zo! En daar heeft er zelfs het Doenske, de passapas, bij. Na de Doenserij wien er verschillende sportactiviteiten op het plein. En de koning zich maar ze mij. We moeten allemaal over dingen onderdoor kruipen. Eigenlijk alles met koningsspelen te maken heeft. Door dingen heen klimmen en de koning komt. Dat is heel bijzonder, vind ik. Om een uur wal van ging de koning weer naar huis. De band en de squalleerling zorgen tevreden waarom. Op een dag van sport en willen. CDA, VVD, FNP en PvdA in provinciale steden onderzoeken of ze een coalitievormje kennen. Dat had informateur Harry van der Molen van een beetje bekend maken. Forum voor Democratie valt dan als een van de grootste partijen boetende boord. Het oude college van CDA, FNP, VVD en SP verhoort het maar op één punt. De Partij van de Arbeid neemt de plak van de SP in. Maar de Partij van de Arbeid hier ik verboen om GroenLinks. En toch zal die partij net meedoen, gewoon de nieuwe coalitie. Wij willen het Friesland niet aandoen dat hier een college zit 4 jaar lang met Forum voor Democratie, VVD, CDA en FNP, waardoor er geen stappen gezet kunnen worden in de klimaatproblematiek en in de energietransitie. De partijen zijn het inhoudelijk eens zo begelijks de aanpak van het Veengraide-gebied. Het college zal bestaan uit 5 deputeren. Bij het CDA keren Sander de Rauwe en Sietske Poepjes waarom. En hetzelfde geldt voor FNP'er Johannes Kramer. Ik, de Partij van de Arbeid en de VVD leveren hier elke deputaire, maar die naam ben nog net bekend. Mensen die mij de boot naar Ameland willen of van het Ameland naar de Wal kunnen van Joert af vlugger oerstekken. Door een aanpassing van de Fargeul wordt de reis een paar minuten kwarter. Joert weer de officiële ingebroekname. De oude trein het Rieks werd steeds de Fargeul uitbaggeren om de bocht te snijden. En dat wie een grote operatie. Toch smiet al dat werk net een heel soort tijdwinst. Op dit moment, als je met een enkele boot er doorheen gaat, is dat een tijdswinst van 4 tot 6 minuten. Punt is wel dat het de versmalling in de vaarweg op dit moment teweeg brengt. En dat komt door het feit dat het nu door de mens gemaakt is. De natuur die heeft zachte randen en dat betekent dat je natuurlijke uitwijkhavens hebt voor de boot. Die heb je nou nog niet. Die gaan, verwachten wij, wel ontstaan, maar dat kost tijd. De Fargeul naar het Ameland is al jaren een punt van zwaar. De Geul slikt het heel die dicht, werd het veerboord bij leegwetter vaak vertraging oprint of zelfs vast komt te zitten. En die vertragingen binnen Nevers-burgemeester Gerard van Klaveren van het Ameland ik net voor te komen. Ik denk dat je het hele probleem nooit oplost. De natuur is grillig en we zullen ook in de toekomst geconfronteerd blijven worden met obstakels die zijn ontstaan door stromingen, et cetera. En zaken die dus gerepareerd of opgelost moeten worden. Dus ik denk dat de techniek is belangrijk, maar het is misschien nog wel belangrijker om een goede communicatie met elkaar te hebben. Minor kost het verliezen van de Fargeul zo'n 3 miljoen euro. Weer we het wat frisser waar, hier is Piet Paulusma. Het viel aan of is het winter? Nou, de komende nacht is het gewoon een beetje winter, ja. Maar min 2 graden op de meeste plekken. In de kustgebieden is die temperatuur wat hoger. Maar in het watergebied kon het op een bui, maar wat sneeuw, wat hagel, wat rein. Meer hoe het waar, naar Friesland. En dit weer Kijk op Friesland. Nog een heel noffelijke jong.